even wachten natuurlijk tot mijn verhaal ook in beeld komt. Zo, daar sta ik dan. En ik vind het ontzettend bijzonder om hier te staan. En toen ik gevraagd werd om hier te speechen op dit eerste TEDx Veghel event, ja, toen voelde ik me natuurlijk wel vereerd. Maar ik moest er wel even over nadenken. Het is natuurlijk toch wel een ding. Dat ik hier nu toch sta, ja, dat is niet alleen te danken aan het overtuigend enthousiasme en de overredingskracht van de organisatrice. Dat ik hier nu toch sta, komt eigenlijk, ik kon geen nee zeggen. Ik moest hier staan. Ik sta hier namelijk niet alleen. Ik sta hier namens en samen mijn collega's, waarmee ik het afgelopen jaar keihard heb gewerkt om een nieuwe organisatie op te bouwen. Ik sta hier namens dansers, muzici, theatermakers, beeldend kunstenaars en ondersteuners. En ik vertegenwoordig hier ook hun ogen, monden en oren. En ik sta hier niet om ons werk te promoten. Om reclame te maken voor onze nieuwe organisatie. Ik sta hier om jullie te vertellen over wat wij zijn. En wij zijn kunstonderwijzers. En dat had zomaar gekund dat ik hier niet had gestaan. En dat ik hier niet met jullie onze Food for Thought had kunnen delen. Een jaar geleden was alle kunst- en cultuureducatie weg. Alle kunstonderwijs weg. Duizenden leerlingen verloren hun geliefde kunstlessen. En getalenteerde, hardwerkende mensen verloren hun baan. Maar niet hier. Niet hier, in deze streek, hier in Meijerijstad. Hier besloten gemeentes Schijndel, Veghel en Sint-Oederode om te blijven investeren in kunst en cultuur. En zij wilden alle opgebouwde kennis, ervaring en voorzieningen niet verloren laten gaan. En ook zij zagen de waarde in van kunstonderwijs voor hun gemeenschap. En zij gaven ons de opdracht om een nieuwe organisatie voor kunstonderwijs te bouwen. En dat hebben we gedaan. Maar we wilden het wel anders. En met een groep van kunstprofessionals en beleidsmakers hebben we gedacht, gevormd en gesmeed. En gedacht dat we terug wilden naar de basis. Want waar gaat het nou eigenlijk om bij kunstonderwijs? Het gaat om die leerling en de docent. Het gaat om die muziekles, of die dansles, of die theatercursus. Terug naar de basis. En het eigenaarschap van het werk wilden we terug daar waar het hoort. Bij de kunstprofessional. En de overhead wilden we klein en soepel, lean en mean. En nu, een jaar later, een jaar van keihard werken, is de fundering van onze jonge organisatie gelegd. En het eigenaarschap en het ondernemerschap ligt daar waar het hoort. Bij de kunstprofessional. En ik ben er ontzettend trots op en heel dankbaar voor dat wij dat met z'n allen hebben bereikt. Want als er een crisis is, dan is het eerste dat er wegbezuinigd wordt kunst en cultuur. Het eerste dat wegbezuinigd wordt is kunstonderwijs. En je kunt je afvragen wat de consequenties daarvan zijn voor de langere termijn. We hebben al hele generaties verloren die geen kennis hebben kunnen maken met kunst en cultuur. Maar het is toch niet te laat? Wij kunnen die kloof nog overbruggen. Want wat wij doen is van levensbelang voor onze gemeenschap. Wij ontdekken, ontwikkelen en onderwijzen talent. En dat doen we met beeldende kunst, dans, theater en muziek. En als wij de toekomst van onze gemeenschap serieus nemen, dan moeten wij kunstonderwijs serieus nemen. Maar waarom? Waarom is die creatieve ontwikkeling nou zo belangrijk? Nou, een heel groot deel van de banen die onze kinderen en kleinkinderen die nu op de basisschool zitten in hun werkzame leven krijgen, die kennen we nog niet eens. Zover kunnen we niet in de toekomst kijken. Die innovatie, ook bij u in het bedrijfsleven, gaat zo ontzettend snel.
En zij zullen in hun werkzame leven misschien wel 10 of 15 verschillende functies vervullen. Bij heel veel verschillende organisaties en bedrijven. Want de tijd dat je 30 of 40 jaar voor één baas werkte, die is al lang verleden tijd. En daarom hebben onze kinderen en kleinkinderen hele andere skills en kennis nodig dan wij toen wij klein waren. Ze moeten beschikken over goede communicatieve vaardigheden, probleemoplossend vermogen. Ze moeten hun creatieve intelligentie ontwikkelen, zelfvertrouwen hebben. En ze moeten verder durven en kunnen kijken dan hun neus lang is. Ja, daarnaast word je natuurlijk van kunst gewoon ontzettend gelukkig. Een van de wethouders in Veghel heeft heel mooi gezegd: kunst maakt kinderen gelukkig en gelukkige kinderen zijn goed voor de maatschappij. Ja, daar kan ik me natuurlijk alleen maar bij aansluiten. En mijn collega's en ik zien het als onze missie om onze kinderen en kleinkinderen die talentontwikkeling te bieden die zij nodig hebben. Die wij met z'n allen nodig hebben. En dat doen wij met kunstonderwijs. En daarom bouwen wij in mijn Rijnstad de Academy. Een Circle of Talent. Ik zie talentontwikkeling als een ecosysteem. Het is een kwetsbaar ecosysteem. En je moet ervoor zorgen, je moet het koesteren. Je moet erin investeren. Het is dus geen ladder, het is een cyclus. En alles wat we erin investeren, komt weer terug. En als je kijkt naar talentontwikkeling, dan heeft de sportwereld dat al jaren goed begrepen. Kinderen ontwikkelen zich in de sport, van de breedte sport naar selecties naar topsport. En daar kunnen wij in de kunstensector nog veel van leren. Wij willen kinderen zich laten ontwikkelen van de breedte kunst naar talentklasse, naar topkunst. En de breedte kunst, dat is in het onderwijs. In het basisonderwijs en in het voortgezet onderwijs. En die kunstprofessional moet terug in de klas. Want hij of zij kan als geen ander die kennis, ervaring en die passie overbrengen op dat kind. Zij kunnen ervoor zorgen dat die kinderen en jongeren hun talent ontdekken. En die kunstprofessional kan de vakleerkracht van het onderwijs de bagage geven om zelf ook weer met kunst bezig te zijn. Met zijn eigen leerlingen. En dat kind ontdekt het talent en gaat zich in de vrije tijd verder ontwikkelen. Bij muziekscholen en dansscholen. Bij een toneelvereniging. En ook daar krijgen zij de juiste kunstprofessional om zich heen om het talent verder te ontwikkelen. En ze gaan in orkesten spelen en exposeren. Ze krijgen talentklassen, ze krijgen masterclasses. En op die manier komt hun talent verder en verder tot bloei. Dankjewel. Ja, over kunst moet je natuurlijk niet te veel praten. Je moet eigenlijk kijken, luisteren en je moet voelen. Het is heel erg mooi om te zien hoe Marjolein hier voor ons speelt. Het is ontroerend om te zien, omdat het is natuurlijk niet alleen een erg mooi stuk wat ze speelt. Maar vooral omdat ze hier zo vol zelfvertrouwen voor ons staat te spelen. 12 jaar en dan staat ze hier alleen. En ik ben organisator en ondersteuner, maar voor mij is het heel belangrijk om af en toe even naar leerlingen als Marjolein te gaan luisteren. Of naar een expositie te gaan. Of even een danszaal binnen te lopen met allemaal van die mini-ballerina's in roze tutus om me heen. En daar word ik blij van. Dat geeft mij inspiratie. En dan weet ik weer waarvoor wij dat allemaal doen.
En Marjolein is zo'n mooi voorbeeld van talentontwikkeling. Want zij heeft bijvoorbeeld al les van docenten van het conservatorium. 12 jaar. En toch al les van docenten van het conservatorium. En met de Academy leggen wij verbindingen met de conservatoria en de dansacademies en de kunstvakopleidingen. En we halen die kunstvakopleidingen in huis. En zo laten we de jongeren al kennis maken met de mogelijkheden die de kunstvakopleidingen hen biedt. We laten ze al even proeven aan het vak van topkunstenaar. En zo laten wij de overgang naar de kunstvakopleidingen soepel verlopen. Maar ook als een jongere uiteindelijk niet kiest voor het kunstvak, niet kiest voor een kunstvakopleiding en ervoor kiest om geen topkunstenaar te worden. Dan nog is alle bagage en het hele talentontwikkelingsprogramma wat hij heeft doorlopen nooit voor niets geweest. Want wij leveren een jongere af met zelfvertrouwen, met goede communicatieve vaardigheden. Iemand die in teamverband kan werken, denk aan het spelen in een orkest. Iemand met zelfvertrouwen en iemand met doorzettingsvermogen. Misschien speelt u zelf een instrument of heeft u wel eens in een theaterstuk gespeeld. Dan weet u, het is repeteren, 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 studeren, studeren, studeren. Doorzettingsvermogen moet je hebben. En we leveren een jongere af die verder kan en wil kijken dan zijn of haar neus lang is. En op die manier komt alles wat we geïnvesteerd hebben in dat talentontwikkelingsprogramma weer terug in de gemeenschap. En we zullen moeten samenwerken om onze kinderen en jongeren die talentontwikkeling te bieden. We zullen moeten samenwerken om die creatieve geesten van de toekomst te bouwen. We zullen samen moeten investeren in de toekomst van onze gemeenschap en samen die circle of talent bouwen. We moeten een coöperatie bouwen. Een coöperatie zoals hier traditie is. Hier op deze grond, in deze mooie fabrieken. Een coöperatie van onderwijs, kunstenaars, bedrijfsleven en gemeente. Want alleen door samen te investeren, kunnen we de toekomst van onze gemeenschap zekerstellen en die circle of talent realiseren. Dus, als wij de toekomst van onze gemeenschap serieus nemen, dan moeten wij kunstonderwijs serieus nemen. Een heel mooi voorbeeld van hoe de circle of talent werkt, vind ik mijn collega Mark van Kessel. Hij is ook ooit als klein jongetje geïnspireerd geraakt door de kunst. Er kwam een muzikus bij hem op de basisschool in de klas. En Mark werd betoverd door de trompet. En hij is naar de muziekschool gegaan. En heeft ook daar de juiste mensen om zich heen gekregen om zijn talent te ontwikkelen. En hij is naar het conservatorium gegaan. Hij is trompetist geworden, heeft op grote podia gestaan, orkesten gespeeld en is docent geworden. En nu als docent aan de Veghelse muziekschool en dirigent van veel ensembles en orkesten, organiseert hij grote evenementen hier in Veghel voor de gemeenschap. En hij haalt topartiesten als Erik Vloeimans naar hier om zijn leerlingen te inspireren en ze kennis te laten maken met het vak van topkunstenaar. En op die manier geeft Mark alles wat er in hem is geïnvesteerd weer terug aan de gemeenschap. Alles wat er in hem is geïnvesteerd op de basisschool, de muziekschool en op het conservatorium geeft hij terug aan de gemeenschap. En op die manier, dames en heren, is de Circle of Talent weer rond.